Ik ben Joran Bulthuis, 14 jaar en ik heb diabetes. Ik ben Rutger de Wit, ik ben 14 jaar en ik heb de ziekte van Crohn. En wij gaan samen de afsluitdijk skaten. Voor Sierra's Request in 2013, wat in Leeuwarden is, dan willen we geld ophalen en dan doen we het op het longboard skaten. Hey, nou hebben we hem beide, hebben we hem toch een ziekte. Is het voor je nooit lastiger om dit te doen? Ja, wel een beetje, want we hebben natuurlijk wel mindere conditie. Dus we moeten ook meer moeite doen om onze conditie zodanig goed te krijgen dat we dit kunnen doen. Want hoe kan het dan dat die conditie bij minder goed is? Nou, bij mij valt dat wel mee op zich, want ik sport elke dag heel veel. Dus nou, daar merk ik verder niks van. Maar het zou kunnen natuurlijk door de ziekte. Ja, want wat houdt dat dan in? Is je lichaam bij de wurg of zo? Nou, ik krijg medicijnen waardoor mijn afweersysteem wat platter wordt gelegd. Dus ja, raak ik sneller vermoeid. En hij zit met zijn suikers heel erg, dus dat hij dat goed in zijn gaten moet houden. Dus dan mag er nooit goed om denken, dat is wel op die prikst. Ja, klopt. Ik moet op tijd eten, op tijd bolussen. Ik moet er de hele dag aan denken. En als ik een keer zeg maar te hoog zit of te laag, dan kan inderdaad die conditie even achteruit gaan. Maar als ik dan op zich zeg maar weer goed zit, dan merk ik er verder niet zoveel van, gelukkig. Man, hoe gaat het? Ja, goed. Zeker. Super. Gaat goed. We zijn nu ongeveer op de helft. En we moeten nog een stukje en dan zijn we er. Het gaat lekker. Ja, en even voor de duidelijkheid, hoe ben je op dit idee gekomen? Nou, we moesten voor school een actie doen. Alleen wij zijn zowat eigenlijk het enige groepje, met z'n tweeën dan, wat al een actie heeft. De hele klas is lang niet zo fanatiek als wij en wij zijn al met de actie bezig. En we zijn er ook al bijna mee klaar. Heb je hem hiervoor nou getraind? Nou, wij gaan heel vaak met z'n tweeën na school gaan we met de bus. Want we zitten in Franeker op school, gaan we met de bus naar Leeuwarden. En dan vanuit Leeuwarden gaan we gewoon in de stad skaten. En dan na die tijd gaan we op de computer kijken hoeveel kilometer we hebben geskate. En dan komen we meestal op 20 tot 27 kilometer. En dit stuk is 31, 32, dus het is iets verder, maar ja, het is wel een beetje getraind hebben. Maar het is wel in de stad. Wat zijn je klasgenoten zien je doet die jaren van dit plannen? He, die ik zei, nou, je bent hartstikke gek. Ja, dat zei zo van, ja, we wisten dat jullie gek waren, maar zo gek, dat hadden ze niet verwacht. En gaat het lukken? Ga je met helium? Ja, vast wel. Tot nu toe gaat het erg goed. Niet vast wel, we doen het gewoon. We doen het. Ja, het gaat wel lukken. Makkelijk. Goeie. Goeie. Wat ben je aan, man? De auto dicht. Nee, maar de boodschapje, hè? Maar gaat het door de Albert Heijn? Nee, Nee, dat net. die Oké. door jou. Hoe mij? Ja. Oké. Nou, zeg het maar. Wat wil je weten? Dus je bent aan het bladskippen dan? Ja, even naar de bakker en dan even naar de winkel. Vanmiddag weer aan het werk, dus dan... Wat doe je dan voor werk? Ik werk hier bij de muziekskwallen. Daar hebben we een heel leuk project opheen. Dat is bij Lekere Skwallen, basiskwallen. Dan hebben we een Fries leerorkest. Daar zitten dan uiteindelijk zo'n 350 jonge ben in. Van piccolo tot contrabas. Mijn eigen, van de liedse knultjes van groep 4 is het dan. Van de basiskwallen. En die hebben dan een jaar lang les. Een prachtig project. En dan... Nou ja, goed, dan, het belangrijkste is het niveau van het spelen, maar het is meer het samenwerken met elkaar. Sociaal, met elkaar werken, dat leren ze heel goed. Maar aan het eind van die keer ze wel lang zal ze leven spelen. Zo, wat de meester of juf hier die is. Dus dat is wel leuk. Je ziet steeds meer de jeugd met hun eigen telefoontje, ieder op zich. En dan denk ik, nou, dan leren ze ook nog weer samenwerken. En dat kan maar voetbal in ook wel, maar dat is ook wel eens oorlog. En dan moet je echt samenwerken. Zonder ruzie te maken, want dan klinkt het minder. En ze vinden het leuk en denk je het uiteindelijk om. Leuk maar elkaar muziek maken. Dat voorkomt een hoop ellende, denk ik. Dat is in de hele wereld, hele wereld eigenlijk, toch? Ja. Ja, als je maar elkaar muziek maakt, is een keer beter dan op een concert gaan. Toch? Ja. Je bent een mies man. Nou, dat weet ik net, maar ja, dit vind ik wel een feit, hè.
6 mark. Een hele ham, ja. Paar rookworstjes. Paar rookworstjes, ja, van elkaar weer. Je nog weer een paar rookworsten. Hè? Beginnen we een paar jaar, dat gaat er terug, dat gaat niet terug. Dat gaat de hele week terug. Want even voor de duidelijkheid. Wij moeten je feliciteren. Ja, dank u. Ja, Een lokwenske, maar weer mooi. ja, maar de bronzen rookworst. Het is haast net te tellen. Daar gaat het om. De bronzen rookworst. En dit is de Europa Cup, lijkt het wel. Dit is de wisselbeker. En hoe win je deze prijzen? En hoe win je de prijs? Ja. Om uit te dwan en dan wil je uitroepen tot de lekkerste en de fijnste rookworst van Nederland. En wat maakt jouw rookworst nou zo lekker? Ja, mijn broer en ik hebben een geheim recept ontwikkeld. En dat moet wel omslaan, want anders hinden net steeds de prijs. Nou, hey, beste hem. Nou begreep ik jou wil het winnen recept, wil je zelfs net voor je, maar kun je wel iets tipken, ja? Kun je wel iets beetje van het geheim vertellen? Nou, ik zal je vertellen. Wij zijn een zelfslachtende slager. Daar begint het al mooi. Wij slachten zelf nog bargen en kei hierachter. Nou, en het is dan, ik wil niks nadelen zitten van het oren, maar als je zelf slacht, is de beesten die komen rustig komen ze hier rond. En het is zonder stress, zeg maar. Hè. Dat begint erbij. De grondstof die is al geweldig. Je hebt relaxed rookworsten. Hè? Ja, zeg dat wel, ja.